Pollepop begon eigenlijk als ambitie, als een soort van een droomidee. Sophie en Paulus, een goede vriend van ons, die weer nog dromen. Hoe een liedfest. Ja, ik denk dat jij het misschien beter kunt Vertel maar even. Ja, wij zaten Met een grapje of met een droom? Maar... Ja, het was, hoe heet het? Mijn vader is een aantal jaar geleden naar Spanje geëmigreerd. En ik zat met Paulus, mijn huisgenoot, zat ik in de tuin, zaten te praten. Ik was net teruggekomen. En wij maken muziek, onze vrienden maken muziek. En we waren gewoon een beetje aan het dromen van... oh, Pollepos, mooi dorp, afgelegen. Kunnen we wel met een paar vrienden met een busje, wat instrumenten achterin... kamperen, kampvuurtje, daar wat muziek maken. En, klinkt een beetje jaren 60. Ja, een beetje als de hippies. Ja. Maar toen vertelde ik dat tegen mijn vader. En toen was mijn vader van... oh, dan moet je even met Tisa en Wijnand... twee andere Nederlanders in het dorp praten. Hebben overigens meegedaan aan het... wat was het ook weer? Het Spaanse dorp Pollepos. Een tv-programma van RTL 4. Dat hebben zij gewonnen een paar jaar geleden. Dat is wel grappig. Zijn kunstenaars. En toen ging ik... volgende keer toen ik in Spanje was... ging ik met ze praten. En toen kwam de fles wijn op tafel. En toen kwam de tweede fles wijn op tafel. En toen riep Tisa ineens van... leuk idee dat kamperen. Maar wat als we er een festival maken? En in plaats van de volgende ochtend wakker te worden en te denken... dat was een leuk, beschonken ideetje... hebben we gezegd, we gaan het gewoon doen. Het wordt gewoon serieus dus. Ja, inderdaad. Pollepop, je moet uit Boetland daar. Ja. En toch is de reden dat je hier zit. Want wat voor festival moet het worden? Met Spaanse bands of met Nederlandse bands of met Friese bands? Of? Exact. Eigenlijk is het een soort van export van Friese cultuur. We gaan met zo'n Friese bands gaan we die kant op. Maar Sais, Buskes, Santje Man. Wauw. Ja, dat wordt echt heel gezellig. En nog een aantal Spaanse bands hebben we geprogrammeerd. Het is een 12-daags festival. Het wordt nog niet een groot feest. Ja, met schets even de situatie daar. Wat voor locatie zit je hem daar? We zitten heeg in de bergen. Het is een Lietsdwarp. De Wennis aan 24 mees, geloof ik. En eigenlijk ben dat wat te minder. Met wat meer toerisme in. Met wat meesken bij elkaar brengen. Het is een heel mooi plakje. Het verdient het gewoon meer. Ja, maar zit je hem op een gasveldje of midden in het dorp of op het dwarsplein of zo? Ja, we zitten midden op het dorp. Okay. Of midden in het dorp. Ja. Daar is een heel groot dorpsplein. En in Spanje heb je in de zomer fiesta's. Dat het hele dorp feest gaat vieren. En daar staat er ook een podium. En wij kunnen dat podium ook gewoon gebruiken. Okay. En dan midden in het dorp waar iedereen bij elkaar komt... waar ook het restaurant van mijn vader zit, daar gaat het gebeuren. Klinkt fantastisch. In welke hoek van Spanje moet ik jullie plaatsen nu dan? Zuid-Spanje, Andalusië. Echt helemaal, ja, eigenlijk verder kan je eigenlijk niet. Oké, en wanneer, hebben we al een datum of net? Ja. 5 en 6 juli. Oké. Ja. Oh, dus een zwembroek mee? Ja, zeker. Ja, weten. zeker. Ja, het Zeker. wordt echt heet. Ja, het is heel wonderlijk, want ik zie het van de week prachtige series van de Belgen die dan door de lage landen reizen. Ja, Ik ben met jongen. En die kwamen in België bij een dorpje in Wallonië terecht. Er werd ooit in de hippie-tijd weer een festival in Frankrijk georganiseerd. Ja. Die kregen de vergunning net rond. Dan ben je met z'n allen verhuizen naar dat dorpje. En die waren ineens overstroomd met 70.000 hippies. Hij dat nou ook in de holle of net? Het zou leuk wezen, maar ik ben net, want dan wordt het wel een hele grote... Maar hebben jullie met de dorpsbewoners gepraat van... nou jongens, we komen met een stel jonge bands en we gaan popmuziek maken? Ja, zeker. Sowieso, het dorp is heel klein, dus iedereen kent elkaar. Nee, ja, 75 mensen. Dus, zoiets inderdaad. En, we zijn er ook heen geweest. We zijn er inderdaad ook heen geweest. In april zijn wij met Paulus zijn we een weekendje daarheen geweest om met de mensen te praten. Zijn we ook uitgenodigd voor een dorpsbarbecue. En toen hebben we eigenlijk de mensen best wel enthousiast weten te maken. En de burgemeester is ook aan boord. Die is een grote hulp. Die vond het geweldig. Ja. Die vindt het allang leuk dat er jonge mensen in Pollepos wat gaan organiseren. Ja. Dus, fantastisch verhaal, jongens. Goed, Friesland verhuizen even qua muziek in ieder geval naar Spanje. Welke bands gaan onder meenemen? We hebben Los Treboles, Abeus, Jack Shit, Graaf Landgraaf, de Baha Gratul. Oh ja, en de Coats. Baha Gratul, de Coats en Worldwide. Wauw. Misschien met er ik wel 8. De meeste kennen we intussen inderdaad al van Hayek spelen. Maar dat is echt hartstikke leuk. Dus echt de jonge generatie gaat on tour dus. Ja. Dat is goed. De bedoeling. Leuk idee. Dwarp regelen, 24 Spanjaarden regelen, bands regelen, busjes regelen. Alles is regelen. Maar nu moeten er nog een paar centen komen zeker? Nou moeten er nog een paar centen komen. Wat hebben we nodig? Hoe kunnen we helpen? Ja, wat het eigenlijk ambitie is... het is gewoon heel erg duur om al die muzikanten die het op dat festival spelen daar te krijgen.
En daar gaat het eigenlijk een beetje om. We willen eigenlijk ervoor zorgen dat de muzikanten die daar spelen zo weinig mogelijk geld kwijt binnen om daar te spelen. Precies, Want, reiskosten, exact. eten, Want- drinken, dat soort dingen. ja, want dat is de grootste. Eigenlijk is Armlastige muzikanten al die, ja, precies. Dan ben ik maar een student en muzikant, wist? Dus dat is het ik. Maar ja, dat kost gewoon heel veel geld. Dus als mensen een liedspietseizoen kunnen missen, dan hebben wij een soort van crowdfunding bij Voor de Kunst. En dan kan mensen u een beetje geld Jan voor om u naar Spanje te krijgen. Ja, Voor de Kunst. Het is natuurlijk een pagina die daar heel erg gespecialiseerd in is. Hoe kunnen mensen die je hem vinden op die pagina? Hoe heet het gewoon? Voor de Kunst. Ja? En je pagina? Ja, weet je die link? Volgens mij help ons naar Spanje. Oh, zoiets. Ja. Ik weet zeker dat als je het op Even Polopop of help ons naar Spanje. Ja, als je ons op Instagram opzoekt, dan vind je alles over het hele festival. En dat is gewoon Polopop Festival. En dan kun je via daar kun je ook doneren, kun je alles vinden. Nog één keer het adres? Polopopfestival.nl neem ik op. @Polopopfestival. Helemaal goed. Goed zo. Succes! En ik hoop dat het een groot succes wordt. Ja, wij ik. Ja.